Meer acute opnames van verwarde personen. Het is vrijdag 9 oktober. Dit is Zeeland Nu. Nieuwe wet blijkt nog niet te werken. Paraglider komt bij ongeluk om het leven. En opnieuw veel besmettingen in Zeeland. Het aantal acute gedwongen opnames in Zeeland van mensen met psychiatrische problemen is niet afgenomen, maar toegenomen. Dat zeggen zowel Emerges in Kloetingen als Zeeuwse burgemeesters. Tot 1 januari werden verwarde personen meestal meteen gedwongen opgenomen als ze een gevaar waren voor zichzelf of anderen. Maar met de nieuwe wet verplichte geestelijke gezondheidszorg kan de behandelaar er nu ook voor kiezen om iemand thuis zorg te geven. Waarbij dan wel bijvoorbeeld iemand iedere dag langskomt om gedwongen medicatie te geven. Maar in de praktijk blijkt dat niet te werken. Het is zeker niet minder geworden. Dat was wel het doel. Dus daarin zie je ook dat we met elkaar nog wel wat te doen hebben. Dat er meer acute gedwongen opnames zijn, heeft 2 redenen. Er is meer administratieve rompslomp door de nieuwe wet, waardoor het soms zo lang duurt tot een opname geregeld is, dat een crisismaatregel de enige oplossing is. En van de mogelijkheid om mensen thuis gedwongen zorg te geven, wordt nog geen gebruik gemaakt. Landelijk is het standpunt dat er niet in de veilige thuisomgeving onder dwang bijvoorbeeld medicijnen moeten worden toegediend. En dus wordt de burgemeester heel wat afgebeld om een crisismaatregel af te geven. Dat is echt iets. Er moet nu ter plekke iemand met gedwongen zorg opgenomen worden of gedwongen zorg geleverd worden. In Goes was dat vorig jaar zo tussen de 160 en 180 keer. Het heeft vooral te maken met dat Emerges, de GGZ-instelling die voedingsgebied heel Zeeland heeft, binnen de grenzen van Goes gelegen is. Het zijn natuurlijk allemaal verhalen van mensen op dat moment in psychische nood. Reden des te meer om daar met z'n allen heel zorgvuldig mee om te gaan. Dank u wel. Ik zal inloggen en het dossier lezen en dan komt de crisismaatregel automatisch uw kant uit. Ja, aangeschoven is Mercy Kamerons. Mercy, doel van de nieuwe wet was minder acute opnames, maar de praktijk blijkt dus meer acute opnames. Dat is toch wel bijzonder. Ja, nee, dat is het zeker. Ik zal het even zo uitleggen. Je hebt gewone gedwongen opnames en acute gedwongen opnames. Nou, bij die gewone, dan komt er heel veel papierwerk bij kijken. Dat moet langs de rechtbank. En door die nieuwe wet is dat papierwerk alleen maar toegenomen. En duurt het soms zo lang voordat het door de rechter is goedgekeurd. Ja, dat die mensen... Dat er noodsituaties ontstaan. Ja, met die mensen gaat het hartstikke slecht inmiddels. En dan ontstaat er dus een situatie dat er acuut iets moet gebeuren. En dan komt dus de burgemeester om de hoek kijken, zoals we net ook al zagen. En die moet dan een crisismaatregel afgeven. En daardoor is het toegenomen. Maar als ik nu zelf iemand zie die echt in de problemen zit, wat kan ik dan het beste doen? Ja, er is een regionaal meldpunt sinds 1 januari. Daar kun je naartoe bellen. Maar dat is nog niet zo heel bekend bij de meeste Zeeuwen. Daar hebben we nog niet heel veel reclame voor gemaakt. Dat is ook bewust zo geweest, omdat er het landelijk meldpunt ook nog niet was ingesteld. Dat is nu per 1 juli is dat wel ingesteld. En nu zijn we ook bezig met een communicatieplan te maken om ook dat regionale meldpunt ook echt goed onder de aandacht te brengen. Al met al loopt de invoering van de nieuwe wet nog niet vlekkeloos. Ook het feit dat de financiën die de Zeeuwse gemeenten van het Rijk krijgen ontoereikend zijn, helpt niet echt mee. Zoals helaas wel vaker, wanneer we nieuwe taken erbij krijgen, dan wordt niet altijd het bijbehorende geld meegeleverd. In elk geval was het uitvoeringsgeld voor alle 13 gemeenten te weinig. Gemeenten leggen er dus geld op toe? Ja, op dit moment wel, ja. Ja, maar de nieuwe wet werkt dus niet zoals het zou moeten. Wat moet er gebeuren? Nou, er ligt al een reparatiewet klaar voor de Tweede Kamer. En daarin wordt geprobeerd om die hele administratie wat simpeler te maken, zodat alles sneller weer gaat lopen. Daarnaast wordt er op hoog niveau gelobbyd voor meer geld voor de gemeente, zodat ze hun taak beter kunnen uitvoeren. Mercy Kamermans, dankjewel. Bij een ongeluk in het duingebied bij Zoutelande is vanmiddag een paraglider om het leven gekomen. Dat heeft de politie bevestigd. Over de identiteit van het slachtoffer is nog niks naar buiten gebracht. Het ongeluk gebeurde aan het begin van de middag in de buurt van de officiële springplaats van de Koninklijke Nederlandse Vereniging voor Luchtvaart, ter hoogte van de Duinweg. Personeel van een traumahelikopter en verschillende ambulances probeerden het slachtoffer nog te reanimeren, maar de hulp mocht niet meer baten. Wat er precies is gebeurd is nog niet duidelijk.
Er zijn in Zeeland sinds gisteren 53 nieuwe besmettingen bijgekomen. En dat is fors hoger dan de kritische signaalwaarde van 27 nieuwe besmettingen per dag in Zeeland. Vooral Hulst springt eruit met 8 nieuwe gevallen. Zeeland heeft al een paar dagen hoge coronabesmettingscijfers. Zo zijn bij zorgcentrum De Wieken in Zierikzee meerdere bewoners en personeelsleden besmet met het virus. Eerder deze week bleek een personeelslid besmet en was de hoop nog dat het daarbij zou blijven. De Wieken heeft nu een dringend advies aan bezoekers om voorlopig niet meer te komen, maar er is nog geen verbod. Een primeur voor Schouwen-Duiveland. De gemeente heeft als allereerste van Nederland een vrouwelijke wethouder voor de SGP. Het is de 27-jarige Paula Schot. Die woont nu met man en kinderen nog in Gouda en kreeg landelijke bekendheid toen ze een tijd geleden voor de SGP lijsttrekker was bij de gemeenteraadsverkiezingen in Amsterdam. Zonder succes trouwens. Gedeputeerde Anita Pijpelink verwacht dat de vervuilde zeedijk bij Perkpolder toch aangepakt moet worden. Dat zei ze in de Statencommissie Ruimte. De dijk is aangelegd met thermisch gereinigde grond die nog wel resten arsen, benzeen en tolueen bevat. En die volgens een rapport in de bodem kunnen sijpelen. Dat rapport is boven water gehaald door de stichting Schonepolder en is nu ook naar provinciale staten gestuurd. Deze herfstvakantieweken komen er minder toeristen naar Zeeland. Andere jaren was de bezettingsgraad rond de 70%. Dit jaar ligt dat rond de 50%. Volgens de VVV Zeeland komen er vooral minder Duitsers en Belgen. En dat heeft te maken met coronamaatregelen. Afgelopen zomer waren er ook minder buitenlandse toeristen. Maar dat gat werd toen opgevuld door Nederlandse toeristen. Dat ziet de VVV deze herfstvakantie niet gebeuren. Omdat het weer in deze periode grilliger kan zijn. Volop media-aandacht voor de uit Goes afkomstige modeontwerper David Laporte. Chantal Jansen droeg gisteravond tijdens de uitreiking van de Televizier Awards een gouden jurk van Laporte met een bijbehorend mondkapje, waarmee ze behoorlijk opviel. In de jurk sleepte ze voor de 6e keer een zilveren televisierster voor beste presentatrice binnen. Hardloopster Monique Verschuren uit Ierseke werd in maart zwaar getroffen door het coronavirus. Een half jaar later is ze nog altijd herstellende en heeft ze haar sportieve carrière nog altijd niet kunnen hervatten. Monique Verschuren is een bekende atlete in de Zeeuwse atletiek. Ze werd in 2018 nog tweede in de kustmarathon. Eind maart werd bij Verschuren het coronavirus aangetroffen en pas later merkte ze hoe zwaar ze getroffen was. En na een dag of 4 voelde ik me ook eigenlijk weer stukken beter en fitter. Dus ben ik langzaam weer een klein beetje het hardlopen gaan doen en stukjes fietsen. En na een week, 1,5 week, kreeg ik een enorme terugslag. En ja, toen sloeg het eigenlijk dus op mijn luchtwegen. En ook toen dacht ik nog niet gelijk aan corona, omdat ik verder wel gewoon fit was. In april deed Verschuren een antistoffentest en die antistoffen bleek ze in enorme hoeveelheden te hebben. Nog altijd gaat het op en af met de gezondheid, maar het hardlopen probeert ze alweer op te pakken. Dan ging ik bijvoorbeeld 1 minuut hardlopen en 1 minuutje wandelen. En dat 25 minuutjes of een half uur lang. En dan dacht ik dat dat goed ging, want dan werd ik daar ook ontzettend blij van natuurlijk. Want ik mis het sporten, ja, vreselijk. Maar dan kwam ik thuis en dan begon het weer. Dan kreeg ik weer pijn op mijn borst, weinig lucht, zelfs verhoging. En met het runnen van een eigen restaurant in Ierseke komt ze amper aan herstellen toe. De huisarts zegt ook van, rust, rust, rust en geef je lichaam de tijd en ja, herstellen. Maar ja, als je een eigen bedrijf hebt en je bent net een paar maanden dicht geweest vanwege die corona, dan moet er ook wat binnenkomen. Hardlopen op hoog niveau gaat voorlopig nog niet, maar toch heeft Verschuren nog 1 groot doel. De kustmarathon winnen is natuurlijk gewoon een grote droom nog, ja. De lerarenopleiding op de HZ in Vlissingen is vanaf dit schooljaar nog praktijkgerichter. De opleiding hoopt zo het lerarentekort aan te pakken. Anders dan voorgaande jaren lopen studenten nu meer dagen in de week stage op hun toekomstige werkplek, de basisschool. Tevreden lieten ze hem allemaal in het water drijven. Zien jullie de visjes? Ja, ze zijn allemaal heel mooi. Ja, met glitters. Ik ben Sophie Amrozini, ik ben 20 jaar en ik heb
hiervoor de opleiding onderwijsassistent gedaan. En nu doe ik de PABO, ik zit in mijn eerste jaar. En eigenlijk wist ik al vanaf jongs af aan dat ik juf wilde worden. Mijn moeder zit ook in het onderwijs en mijn zussen allebei ook. Vanaf dit jaar zijn de eerstejaars PABO-studenten 2 dagen te vinden op hun toekomstige werkplek. Een onderwijsassistent had ik in het eerste jaar ook maar 1 dag stage. En eigenlijk vind ik dat wel veel te weinig om ook met de kinderen een band te krijgen. Want ja, soms in de lagere groepen vooral, ja, dan ben je er 1 dag in de week en dan eigenlijk weten ze niet precies dat jij de juf bent. Dus 2 dagen vind ik een hele goede keuze. Nu mogen jullie zelf een vis gaan kleuren. Ja, je merkt nu al dat ze verder zijn. Dus verder dan voorgaande jaren de PABO 1 stagiaires. Nu zijn het echt aankomende leerkrachten. Ze worden echt in de klas al heel nauw betrokken bij het leerproces van kinderen. En ja, dat is eigenlijk wel de grootste meerwaarde, vind ik. Als je iets krijgt op de HZ over het jonge kind, dan kan je dat gelijk zien op stage van, oh ja, dat tellen gaat inderdaad echt zo. Dus dan heb je wel echt goed die koppeling naar de praktijk gelijk. 1 middag per week zit de schoolopleider met alle stagiaires uit de omgeving samen. In die tijd werken ze onder andere aan hun stageopdrachten. En ik hoop dat ik op de maandag ook waardevol kan zijn om het gesprek met de studenten aan te gaan. En ze zo goed mogelijk te kunnen begeleiden dat ze, hoop ik, in het 3e jaar niet ineens denken, hé, dit gaat hem niet worden. Ik vind het heel fijn, want dan kan je gewoon heel goed de ervaringen delen. En als je ergens mee zit van, oh, dit ging niet zo goed op stage, hoe zou jij dat doen? Dan hoor je anders een mening daar ook over. Dan heb je niet alleen jouw kijk erop, maar ook de anderen die dan er iets van vinden of jou kunnen helpen, juist met opdrachten. Dat hebben jullie super netjes gedaan. Goed geluisterd. Ja, bij mij staat Rinke Dellebeek. U bent opleidingscoördinator van de PABO. Waarom wilde u die PABO op deze manier aantrekkelijker maken? Nou, wij denken ook dat het studenten helpt om gemotiveerd te blijven als ze studeren. En we brengen op deze manier theorie en praktijk veel meer bij elkaar. De studenten kunnen direct toepassen wat ze leren eigenlijk. En zo gaan ze beter door de opleiding heen. Het is dus niet op deze manier de opleiding sneller maken, maar aantrekkelijker te maken. Om zo dat leraartekort dus op te lossen. Ja, klopt. En ook beter, want je onthoudt gewoon beter wat je ook ziet. Dat zeiden ze ook net. Ja. Wilden de scholen daar trouwens aan meewerken? Want die hebben dus vaker stagiaires over de vloer. Ja, heel graag. We hebben het ook echt samen met de scholen ontwikkeld. Dus zij doen echt mee en ze zijn nu echt mede verantwoordelijk. En we zien dat dat heel veel energie oproept. Een succes dus. Ja, zeker. Rinke Dellebeek, dank u wel. Dank u. Het is toch echt herfst. Kijk maar naar deze echte herfstpaddenstoel. Langs de stranden bleef het droog en was het best uit te houden. De komende dagen wordt het minder mooi, veel regen. Terugkieken straks, daar gaat het over de Zeeuwse brood- en banketbakkers. Waar vind je ze nog? Kijk, je moet niet vergeten, er waren 7 bakkers in Groede. Nog tot eind jaren 50, begin de jaren 60. Dit was er 1 van. Het was bakker Robijn. En net om de hoek nog een bakker. Dus je kon hier gewoon per straat gewoon je verse koeken kopen, hè? Ja, de banketbakkers dus zometeen. Waarna u nog het uitgebreide weerbericht krijgt van Jules Gernaert. Heel graag tot morgen voor een nieuwe Zeeland Nu. En dan ook het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. Graag tot dan en alvast een fijn weekend.